Jan, ons het vanavond hier zo voor Koos Meijer, die groot poetsbakker, en dan het ons hier voor Willy Stroewig. Rooi Willy. Willy. Rooi Willy. Rooi Willy. Hij is, wat is je gids? Gids op meneer de Preese plaats. Verbukt boeren. Wat kom jaagvat daar bij zijn plaats. Nou maar, waar is die plaats en wat er wel? Ja, nu, in die old days. Waar? Ken je dat? Excuse. Sorry. Ja, Ik wil nou net daarom zeggen, het is niet een leeuw. Nee, ja, maar... Ja, ons vat hulle daar. Ons vat hulle daar ver. Jare al, wat ek nog die ding doen. Hoe vra nou nog? Nou is dat nou een gids of is dat Die wat? Is u nou een gids of een veldwachter of een plaasoppasser of een wat? Wat nou? Van wat nou? Van beroep nou daarbij, wat is die plek? Always. Ja. Roep. Beroep. Ja. Praat. Ik luister. Ja, hij heeft nou ook zo laat hier aangekomen, Pieter, Ja, dat hij ook nog niet helemaal voor mij Kan ik roken? achtergekomen met wat. Ja, je kan maar roken. Ik denk, je kan maar roken. Ja. Jan, jij maakt ook post. Krijg. Daar hou ik niet zoveel van. Proef. Nee, Trial. Nee, wacht, laat ik zelf vatten. Nee, trial. Nee, wacht. Ik ken sneeuw. Wacht. Je moet ook diep vat. Diep. Dat is precies wat je niet moet doen. Nie. Waar? Kijk, je moet om bij jouw naaltje voorbij trekken. Jij kan mij niet liegen, jij kan stories vertellen. Je kan Enige van mij plek. van snuif niks vertellen niet, Jan. Niks. Je ziet hem daar. Je vat hem laag. Je ziet, trek jou mee door tot bij die portenjars. Ken je die portenjars? Dat gebeurt ook, man. Dat gebeuren is een man zo sneuf, ja. Koos, jij is doodstil. Ik is met stomheid geslagen. Ik wil graag met die jachter uitkomen, man. Ons gaat lekker gezels, Barak. Ik denk ook zo. Ik denk ook ons lekker gezels. Ja, misschien kan ik. Wat ben jullie eindelijk horen bij mij? Wat is het type goed veel stories, stinkstories, drankstories, rechtopstories, vrouwstories, manstories of varkstories? Kom eens beginnen bij die vark. Daar beginnen we eens. Ik denk mot. Mot? Ik het vermot. Ken je vermot? Nee. Is mijn persoonlijke zin gevraagd om voor jou ietsie te brengen. Omdat ik weet, jij is ook betrokken in die boerderij, in die goed mot gee, so, laat ik voor Jan kan wijs. Dankie mot. Ja, voor jou gebring, Jan. Speciaal vanavond. Een klein parkje. Net voor jou, Jan. Pas op, hij skate sommer. Hij skate makkelijk, pas op. Hij is niet van jou, Nee, ik wil niet naar. Hoe zou ik weet, die legende is daar dat ik de eerste man was wat met eie handen met een kiri en met een revolver het ek 'n leeuw geskiet. Nee, ik hoor die vark zeggen. Wat zo die paard sê, maar hy praat strand, hy weet. Daar's net een opsie. En ek vat hom maar hier om sy been. Nou rem ek met die kiri. En ek rem. Maar ik zal maar En zien het dat rem. hier vatten. Koos vat die gevaarte daar naartoe. Ja, nou wat gaan jy nou maak as ek vanaand vir jou sê dat jy is nou saam met die vark en dis nie ek nie. Is jy die ster van my nuwe rolprent want ek is Leon Schuster. Jou gat, man. Jouw vark! Leon, Leon. Vark jou plek, Robbies. Ik wou net nou al die programma hier stop met jou skaten of iets wat jy nog